We staan hier op het Minimakersfestival in Almelo. En wat je hier ziet is een prachtige verbinding tussen onderwijs, bedrijfsleven en cultuur. En volop experiment voor alle leeftijden met techniek, innovatie, wetenschap. Voor alle leeftijden, dus ook voor mijn leeftijd? Absoluut ook voor jouw leeftijd. Alle leeftijden is net misschien een beetje overdreven. Ik zag net een peutertje van een jaar of twee. Daarvan dacht ik, misschien is hij net wat te jong. Dat is vooral voor de vader leuk. Maar voor oudere mensen van boven de 60, zeg maar, is de techniek dan nog wel interessant? Ik denk als je als oudere feeling wil houden met wat er in de maatschappij gebeurt en feeling wil houden wat je kleinkinderen beweegt, wat in je omgeving gaat gebeuren, dat het juist belangrijk is dat je naar dit soort beurzen komt en dat je eigenlijk tijd investeert in het bijhouden van wat er aan ontwikkelingen gebeurt. Zijn die dingen aanwezig waarvan u zelf zegt van dat is heel bijzonder? Ja, er zijn meerdere dingen die ik heel bijzonder vind. Ik vind bijvoorbeeld de machine van de ROC, van de afdeling procestechnologie, heel bijzonder. Die maakt procestechnologie, daar heb je eigenlijk gewoon geen enkel beeld bij wat dat is. En die machine maakt heel erg duidelijk wat procestechnologie is en wat dat in de maatschappij voor een plek inneemt. En ik denk dat als je die machine, dat je hiermee hebt gespeeld, dat vanaf dat moment denk je als kind, procestechnologie, dat wil ik ook. En verder? Andere hele bijzondere dingen vind ik bijvoorbeeld computers hier, de robots die hier zijn met gezichtsherkenning. En in een half uurtje kan je die zo programmeren dat die robot jou herkent, dat hij jouw gezichtsuitdrukkingen herkent. En dat hij tegen jou zegt, goh, je kijkt boos. Waarom kijk je boos? Wat moet ik voor je doen? Nou, dat vind ik geweldig. En doet hij dan nog wat voor je? Nou, ja. Hij zet een lachenbekje op of hij. De afstemming is nog niet helemaal, sluit nog niet helemaal aan op mijn behoeften. Maar het feit dat dit kan met technologie maakt mij al heel blij. De robotologie. Denk je dat het nog dit het begin is van het grote gebeuren? Ik denk dat dit op alle vlakken het begin is. Dus als je ziet naar ontwikkelingen, dan gaat het steeds sneller. En dat zal ook met de robottechnologieën gebeuren. Dus daarom is het wel interessant voor iedereen om hierheen te gaan. Het is voor iedereen interessant, omdat als je nu aanhaakt, hoe eerder je aanhaakt, hoe beter je bij kan blijven met de ontwikkelingen die gaande zijn. Voor elke leeftijd? Voor elke leeftijd. Als kind moet je nu aanhaken voor een goed arbeidsperspectief. Als volwassene om gewoon bij te blijven en om je leven lang een baan te kunnen houden. En als senior om gewoon een goede grootvader te kunnen zijn, om een goede grootmoeder te kunnen zijn. En om gewoon mee te kunnen blijven lopen in de omgeving waarin je woont en werkt.